De GGD Friesland verwacht het in de aankomende weken extra drukte in de vaccinatiestritten, omdat het groene vinkje in de corona-check-app van na weken af vervalt bij mensen die het voor heel maaie vaccineren binnen, maar geen booster hebben ha. De locatie in Dokkum wie vreet als enige iepen voor de vrije inren en dat roem maait toch dat groene vinkje aardig trop. Zeker nu ik de variësvakantie dichtbij is het natuurlijk een extra stimulans om toch nu al te boosteren. Maar we verwachten wel dat in de komende weken dat de groene vinkjes vervallen. Dat er echt wel mensen toch hun booster zullen hebben. Een paar honderd mensen die in de vaccinatielocatie aan. Juster roept het ook al warm op de priklocatie in Ljouwert. Ja, nou de exacte aantal is natuurlijk lastig. We hebben juist al wel zien dat we ongeveer zo'n 600 mensen extra vaccineerd hebben, eigenlijk als normaal op een toontje. Zoals de laatste die het weer. Dus, en we merken dat de oorspraak van de komende dagen weer hoger is dan de oude weekend west had. Het is de oude man, hield iets kerkelijk voor de GGD. Vonk verwacht het dat het echt nog wel een skoftje zou zal. We hebben natuurlijk we hebben een aantal clusterhoofden hebben. Waarmee we eigenlijk zeggen van goh, welke bezetting willen we hebben op een locatie. Nou, maar goed, denk je dan vooral dat we mensen hadden die uitrekenen hoeveel vaccinaties moeten zetten in Friesland. En wat voor opdracht leidt er voor u. Dus daar is ik een team mee bezig. Nou, de planning die we uitvoert, maar ik het facilitair. En mensen als EHBO'ers, beveiliging, dat moet ik ook jaar op- en oorskaald worden naarmate wij meer of minder mensen nodig gaan. Dus ja, er komt echt heel veel bij. Dat zijn heel veel processen.